It's a marshmallow world in the winter when the snow comes to cover the ground. It's time for play. It's a whipped cream day. I wait for it. Je maakt het ook gezellig. Ja, echt wel. Een beetje missen wel wat onder de meesting, hè? Maar dan zit je maar wat achter de bloemjes en achter de granen. Dat is de bedoeling niet. Het is geweldig. En wat ben je? Je bent dan net een van een vriend. Ja, dit is bij wie het van doggen natuurlijk. Hè. We zetten ons in voor het welzijn van de ouderen. En dat doen we middels verschillende projecten. Nou ja, zei ik het Samen Gauw project, het buddy-project. Waarin we ouderen koppelen aan buddies. Die wekelijks langskomen en mee wat leuks met de mensen te doen. En dat kan inderdaad komen omdat mensen eenzaamheid ervaren. Maar ook om een breder sociaal netwerk te creëren. Maar dit kerstdiner hopen we daar een steentje bij te dragen. Smaakt het? Heerlijk. Wij zeiden dat correct zien, want het is fantastisch, zo lekker. Dus de duim en de vork omhoog. En het is gezellig. Eventjes af en toe even met de buurten even een plaatsje. Is heel erg mooi. Even een borrelje op het eten. Ja. Ik zit normaal net vol aan alcohol, hè, maar dat vind ik wel even gezellig. Eenzaamheid is iets wat je nooit onder woord brengen kan. We kennen alle mensen om me heen hebben, kan je nou eenzaam wezen. Ik maak je makkelijk contact, mijn hele leven al zo geweest. Maar het is dan wat moeilijk omdat je wat ouder bent. En je bent natuurlijk een heleboel dingen niet net zo leuk binnen van mijn lichaam. Maar dat gaat in mijn woordje. Oh, dat is ik belangrijk. Nog zijn feesten, hoe gaat dat? Ja, dat is... ik weet wel, dat is net niet druk. Als ik dit net met kinderen waan, dan maak ik net in de horeca. Dat is iedereen wat zeker is. Doet hij het wel goed? Nee, nou, het valt nou weer. Ja? Nee. Nee, geweldig, hè? Ik voelde me heel erg alleenig en eenzaam. En toen is uiteindelijk het balletje rollen gegaan. En toen is er iemand bij me gekomen, dat is via de dokter is dat toen ontstaan. Toen ben ik gewoon van Sociaal Goud bij me gekomen. En die had gevraagd van zou je het leuk vinden als je ze af en toe een buddy thuis krijgt. Nou, ik zou dat ook hartstikke leuk vinden. Hè? Hoe kom je zo alleenig in zaak? Lekker zo zei je aan het begin, ik reken eerst gepensioneerd. Daarna reken ik gescheiden van mijn vrouw. Mijn vrouw die nam in het zag de ben en de kleinkinderen mij. En zonder dat ik het in de gaten hier, wie ik ineens alles kwijt. En toen hield ik het eerst nog net zo gauw in de gaten. Maar toen begon ineens die eenzaamheid te slaan. En toen dacht ik moet hulp hebben. En nou uiteindelijk heb ik haar als buddy gekregen. En het is geweldig. Ja, ik tref het wel samen met haar. Ja? En dan komt ze mij, want ze is oppasmoeder. En dan komt ze mij 12 van die liedse bandjes. Ja, iedere week dan beziek ik hem. Maar de 2 bandjes. En ja, de band vindt prachtig. Fokke vindt prachtig. Nou ja, dan ben ik blij. En dan is het maar een hele liedse moeite. Dus ja, in het begin is het natuurlijk ook een beetje aantasten. Want ja, je kent elkaar helemaal net. Dus eerst dan is het een beetje, nou, wat koetje kalfje praat en nou, zo wat. Maar nou, ja, je hebt echt inhoudelijk wat dingen. En ja, dat groeit. Ja, nou, en ja, ik zocht in die zin vakken verhoren. Blied, echt ondernemend. Ik doe dat nou weer daar. En ik wil me nou weer volop in het leven zet. Ik hoop echt dat er meer mensen binnen die zeggen van... Ik wil zelf maar 1 of 2 wezen, maar dat er mensen binnen die zeggen van... Ja, hé, dat wil ik. En dat ze misschien alleen nog al in hun eigen omgeving eens neigen denken van... Nou, wie zou ik eens even een keer een bezoekje brengen kunnen? Ja, dat hoop ik.